En dan gaan we naar een ander onderwerp, maar het heeft ook met het WK te maken. Guy Cosijns, hier op Curaçao, al jarenlang woonachtig, heeft een mooi boek geschreven, World Cup Curaçao 2026. En hij legt uit wat het boek precies inhoudt, wat de link is met de Blue Wave en ook waar je het kunt bestellen alvast. Kijk even naar het interview met Guy Cosijns. Guy Cosijns, welkom in de studio, auteur van World Cup Curaçao 2026. Nou, dat is heel mooi getypt natuurlijk dat we het over dit boek gaan hebben natuurlijk, want we zitten nog iets meer dan een week voor het WK. Wat voor boek is het precies? Het is een boek dat gaat over veel meer dan voetbal alleen. Ja. Het gaat over trots, het gaat over identiteit, het gaat over vallen en opstaan, het gaat over chaos, het gaat over niet breken wanneer iedereen denkt je zult breken. Het gaat om eenheid, cohesie. Het gaat in feite om een verhaal dat voorkomt in het leven zoals we dat allemaal meemaken. Ja. Zowel in het bedrijfsleven als in het leven zelf of op het persoonlijke vlak. En deze tocht van Curaçao, die Curaçao gemaakt heeft, die geleid heeft tot de WK, wordt gebruikt zeg maar om dit verhaal te vertellen. Ja, dat klopt. En ik heb daarbij het geluk gehad om toegang te hebben tot de spelers en de staf. Dus ik heb met Dean Goré meerdere gesprekken gehad. En dankzij hem ben ik in contact gekomen met een vijftal spelers, waaronder de captain, Kenji Goré, Eloy, Rome, Livano Comenencia en Juninho. Dus Juninho en Leandro Bacuna. En dat waren hele leuke gesprekken, want ik zei in feite afhankelijk 10 minuutjes, 15 minuutjes, meer heb ik niet nodig, maar ja, het werd snel 25,5 uur tot soms bijna een uur. Dus het waren hele leuke gesprekken. Ze wisten natuurlijk zelf ook niet waar ze aan begonnen toen deze tocht, de Blue Wave, ingestart wordt. Dus het is wel interessant om met ze erover te praten natuurlijk. Jazeker. Vooral ook omdat tijdens de gesprekken voelde ik ook de authenticiteit bij de spelers. Mm-hmm. Ook hun gevoel ten aanzien van dit alles wat het bij hen oproept. Ook met ervaringen vanuit het verleden die ze hebben meegemaakt. Want ja, natuurlijk, het liep niet allemaal van een leien dakje, zoveel jaren terug. En er zijn ook natuurlijk spelers die er op het laatst zijn bijgekomen, zoals een Livano. Ja. En al dat soort verhalen en wat ze hebben meegemaakt zijn in feite op een hele leuke manier verwerkt in het boek. Mooi. Het ziet er heel mooi uit, maar behalve het boek heb je ook op de website mooie filmpjes erbij. Het is multimediaal dat klopt. een project. Ja. Dat klopt. Dat is een goede vriend en die is mijn manager. Dat is René Bolsenbroek. Dat is zijn pakje aan. Mooi gedaan. Hij doet dat heel goed. Dus net zoals bij een team. Hè. Ja. Als je een team hebt, niet iedereen kan met zijn. Nee. Je hebt spelers in de verdediging en in de aanval nodig. Zo heb ik ook mijn manager nodig om dit boek te promoten. En als je goed kunt schrijven, hoeft niet te betekenen dat je ook nog goed met het maken van video's bent. Absoluut. Nee, ik wil er mij niet aan wagen. Nee. Het boek is in paperback, het is ook als e-book, het is in Nederlands, het is in Engels. Ja. Als mensen het willen kopen, waar kunnen ze ervoor terecht? Kijk, hier op Curaçao zijn er enkele boeken verkrijgbaar bij de Bruna. Ja. Er is ook een signeersessie volgende week. Vlak voor de wedstrijd. Vlak voor de wedstrijd. En er komt ook nog een lading boeken af. Want ja, onder andere RBC heeft daaraan bijgedragen, een BDO. Die zijn als partner samen met de transportmaatschappij die het naar hier brengt. Dus die boeken zullen ergens aankomen. Vlak na de wedstrijd. Okay. Dus, maar het is ook als e-book beschikbaar. Ja. Dus en alle informatie kun je vinden daarover op World Cup Curaçao 2026.com. Ja, op de website. Ja. Het is een inside verhaal over een hele belangrijke voor ons eiland gebeurtenis. Vooral voor de wereld is het een belangrijke. En het is om zeg maar wat achtergrondinformatie te krijgen ook, toch? Ja, dus het gaat over voetbal, maar bijvoorbeeld om een idee te geven. Ik heb ook hoofdstukjes opgenomen, bijvoorbeeld om een idee te geven, de stille motor. Want je ziet mensen op de voorgrond, maar er zijn natuurlijk ook heel wat mensen die daarachter schuilen. Ja. Niet alleen vandaag, maar ook vanuit het verleden. Ja. Zo heb ik ook bijvoorbeeld een heel interessant interview gehad met Jean Francisca. En ook met bijvoorbeeld Remco Vicentini. Ja, over stille motor met Dean Goré. En zo zijn er. En heel interessant voor Curaçao, omdat we onze eerste wedstrijd tegen Duitsland spelen. Mm-hmm. Blijkbaar komt dat niet zomaar uit de lucht vallen. Want we hebben op Curaçao een zeer grote supporter van die manschaft, een echte Juditera. En zijn naam is Guillermo, mio conocí como Briegel. En Briegel was vroeger een ontzettend goede verdedigende middenvelder
bij die manschaft. Oké. Dus dan is de vraag aan Bregel van, voor wie ga jij nu zijn echt? Ga je nu voor Curaçao zijn of ga je nu voor Duitsland supporteren? Maar die vraag heb ik ook voor jou als dadelijk België tegenover Curaçao in de finale staat. Voor wie ben je dan? Ik ben voor beide en niet tegen één. Als het zo is, het is een tricky vraag. Het is een tricky vraag. Maar voor beide. Kijk, om een idee te geven, waarom heb ik dit boek geschreven? Ik had vroeger al, in 2018 onder andere, een boek geschreven over 2 Rode Duivels. Ja. En die waren toen een van de topfavorieten. Nu, na de wedstrijd tegen en tegen Jamaica, ik zat met vrienden bij de Plaza Snack tegenover de Netto Bar. En ja, tijdens de wedstrijd was ik zo nerveus. Ik voelde het zo, het gierde door mijn aderen. En ik voelde, ja, Yukos Paumita. Ja. Nós normalmente havia aqui nang mas kubinti ayakaba, dus mas sinti e orgullo. Goed zo. En daarna zijn we naar de Netto Bar gegaan en natuurlijk met enkele rummetjes en een paar glaasjes bier komen de mooiste verhalen naar boven. Ja. En ik heb toen ook beslist, dit Ik is ga een schrijven. logisch vervolg. Ik ga nu een boek schrijven over Curaçao. Maar het boek van Curaçao is in feite een geschenk van Curaçao aan Curaçao en aan de wereld. Omdat heel veel landen, voetbalnaties, zich perfect kunnen herkennen in dit verhaal. En het is ook een verhaal dat als je het leest binnen 10 of 15 jaar, dat het nog steeds relevant zal zijn voor het einde.